Je kan je zo lekker ontspannen. Gedachten nergens. Nee, ik heb wel zoiets van, ik maak het kort, ik nog wel goed bij hè. Dus dat is voor mij nog een inspanning. Geeft rust en dan je kan rustig over wat denken. Ik hou ermee op. Ja? Ik kan niet breien tussen als iedereen zit te praten doen. Dan ga ik luisteren en dan gaat het fout. Ja, je hoeft niet na te denken wat je doet als je het modelletje in je hoofd hebt. Oh, heb ik nou een stuk vallen door de alteratie? Ja? Ja, maar Je bent er een beetje van al. dan ben ik helemaal de kluts kwijt. Nee, hè, ga je er wel. Dus rustgevend, no? Ja. En dat je centreerd hebben en dat je daar van alles van maatje kennen. Ja, maar ja, ik denk op de huisartskwallen. Denk ik. Dat ik toen wel een zakkenbrood heb. Ja goed, en ik bedoel, mijn mem die is al lang met me, maar die heeft een heel soort zakken in het voorbereiden van mijn man. Daar zit een koer daarachter. Nou, daar zit, ik denk dat ze wat 20 zakken in het voorbereiden heeft. Ze ik dan daar binnen, hij hem dan de zakken. Dus wij rennen nog steeds op bij haar zakken. Ik brei van jonge jaren. En in Rusland wij breien in verschillende manieren. Niet met één pen aan de arm, maar gewoon met 2 pennen, 2 naalden in handen. Binnen jou de juf? Ja, daar hebben ze mij gebombardeerd. Maar ik heb tegenwoordig leerlingen die het beter zijn dan dat ik ben. Hoor. Ik ben meer van de poppenkleren en dat werk. Ja, ik heb ooit wel eens een keer sokken gebreid, maar dat is al heel lang geleden. Dus, ik moest het ook allemaal weer opnieuw doen. Ja? Want je doet het net altijd. Nee, voor wie moet ik sokken breien? Wie wil er nou gebreide sokken? Ja, weet ik net. Nee. We hebben Dirk nog een mevrouw en die zit er echt te stappen. Sokken te stappen. Ja, dat ben ik van die dingen. Dat hoef ik al nooit niet meer. Dat is ik zo'n ding die jij erin te dwan. Oké. En die heeft hiske erin. Nou, en dan op en neer. En heen en weer. En dan schijnt het kleren weg. Op en neer, heen en weer. Dit gaat door sokken, hè? Dit gaat door sokken, ja. Ik ben ook een beetje gehandicapt, dus, maar ik vond bruiding altijd heel mooi. En ik dacht dat ik een keer tijd krijg en dan bruid ik van alles. En nu heb ik dit. Waar is dat toch kaan? Ik heb CVA, hele linkerkant. Oké. De hersenbloeding is het. Nee, stolt. Ja. Oh, stolt. Ja. Maar verder zit het goed, mami. Ja, je bent wel positief. Dat is ook altijd heel goed. Maar dat is een rare kwaal, hè? Maar hoe komt die samen? Hey, je bent zon en je bent voort en hoe komt dat hieruit? En dat jij nog maar een heel soort mensen dat zo gebeurt. No? Dat is ik wel. Nou, dan ga ik weer op te praten. Doordat ze hier dan altijd bezig zijn met of breien of haken. En ik meestal wat andere dingen hier organiseer, zei ik, nou, ik wil wel meedoen. En wat gaan we doen? We gaan, sokbreien lijkt ons wel wat. Nou, ze doen mee. Dus, naar de winkel, knot wol gehaald, pennen van hier iemand geleend en beginnen. Ik wil gewoon die sok breien. Een ander die wil, weet ik veel wat in zijn leven. Ik wil die sok breien. Het is net samen wat, ja, de sok. Ik zit nog maar dubbel hakken, dat zul je hem net, ik net. Maar ik bedoel, is mij vanmorgen wel verteld. Ja, ik dacht dat ik al, maar... Dat is juist het wel zeker. Ja. Nee, dan is het klaar. Dat is 1 breien en 1 afhalen. En dan de oorpen we avond breien. Zo, nou, dan heb ik dat ook even voor je om. Maar goed, het is wel heel gezellig. En daar gaat het om. Daar gaat het gewoon om. En we denken een beetje op elkaar. Als er eentje niet is, denk je van, heb jij wat gehoord? Of, zo. Eigenlijk niks bijzonders, maar ergens wel belangrijk om het leven te houden hier in zo'n dorp. Het moet een beetje gezellig blijven met elkaar.